Hallo iedereen en welkom in een nieuwe video. Zoals je de titel kan zien is deze video eigenlijk een boodschap voor mensen die, ik zou bijna zeggen van nature uit, maar eigenlijk is dat een conditionering natuurlijk, maar die zichzelf gemakkelijk verliezen in relaties. Omdat ik merk dat dat iets is die, heel wat problemen geeft en toch zeker wanneer je dan bewust wordt dat je dan ook de neiging hebt om jezelf terug te trekken of jezelf wat in te houden of soms zelfs weg te lopen wanneer je iets overweldigend voelt. Omdat je natuurlijk jezelf niet wil weer gaan verliezen. Eenmaal dat je een gedurende een tijd alleen geweest bent, dan wil je niet meer die versie van wie jij nu geworden bent verliezen door in een relatie te stappen. Dus laten we zien wat dat we hier moeten over zeggen. Wat dat hier is, dat mag over geweten worden. Ik ga anders beginnen met deze vier. En aan de onderkant hebben we de olifant. Met vertrouwen, wijs, ondersteuning, maar ook dromen en het feit dat dit wegviel uit mijn handen, hebben we ook de rider, dus degene die de boodschap brengt. Misschien is dat iets, een bevestiging voor iemand die zegt van oké, er gaat communicatie komen, of je mag volledig, want hetgeen wat mij aantrekt is full speed ahead. Dus het is veilig om bijvoorbeeld verder te gaan in die relatie. En hier krijgen we dan het boek met The Unknown. Vooral, zeker in het thema dat we hierover bezig zijn, is vooral hetgeen dat we niet weten wat dat ons gaat brengen, dat ervoor zorgt dat we terughoudend zijn. Maar wat krijgen we? De springham. En die zegt van oké, het is oké om gewoon te springen in dingen als je zelf nog niet weet hoe of wat. Als je ondertussen weet wie dat jij bent. En daar echt heel comfortabel en heel sterk in geworden bent, dan maakt het niet uit aan welke verbinding of welke connectie of welke relatie of wat dan ook je stapt. Geef jezelf de kans om het te ervaren. Geef jezelf de kans om een verbinding weer op te maken. Daarom moet je niet onmiddellijk te gaan mee aan trouwen of kinderen gaan maken of een lening afsluiten of wat dan ook. Nee. Het is veilig en heb vertrouwen dat enkel maar de mensen voor je hoogste goed op je pad gaan komen. En dan betekent het daarom niet dat iedereen lovey-dovey zal zijn. Want wanneer je een partner hebt die zichzelf naar waarde schat, dan wil dat ook zeggen dat die persoon jou gaat aanspreken op jouw shitty gedrag, op jouw crap en crazy stuff dat je soms nog hebt. En dat is helemaal normaal. Maar dat betekent ook dat je gaat gepusht worden voorbij de normen die je zet voor jezelf. En die eigenlijk nog meer voor jou gaat verwachten dan wat jij voor jezelf verwacht. En dat maakt natuurlijk dat we in dergelijke, wanneer we in dergelijke relaties terechtkomen of connecties terechtkomen, dat we nog veel sneller de neiging hebben om ervan weg te lopen. Omdat we ons zo gezien voelen in die relatie en in die connectie. Niet wetende dat eigenlijk ons heel veel dingen zal brengen. En dus het belangrijkste in dergelijke relatie, in dergelijke connectie, of wat dan nu romantisch is of vriendschappelijk, het principe is hetzelfde, is om te communiceren. Is om uit te drukken vanuit jezelf wat dat hetgeen is dat je moeilijk vindt, wat dat hetgeen is waar je nerveus over wordt, wat dat hetgeen is dat je onzeker over bent. Wat dat maakt dat de dingen zijn waarin dat je liever eigenlijk wegloopt dan gewoon in de connectie te blijven. Want dat zorgt ervoor dat degene waarmee je die relatie hebt, dan ook beter begrijpt hoe dat er gaande is. Waardoor je samen in en aan die connectie en die relatie kan werken. En natuurlijk ga je natuurlijk ook komen tegen bij het stuk waarin dat je misschien gaat worstelen van wie is hier de baas, wie zet er koers. En zeker wanneer dat de relatie is bijvoorbeeld met je tweelingvlam, dan is het belangrijk om te weten in welke energie dat je op dat moment bent. Zit je eerder in je vrouwelijke energie van ontvangen en van go with the flow en wat dan ook,
Of zit je er in energie van de mannelijke energie van koers zetten, van keuzes maken, van stappen vooruit zetten? Want wanneer je allebei in dezelfde energie zit, dan ga je inderdaad automatisch die power struggles hebben. Ga je automatisch hebben, het gevoel hebben van, maar ja, wie heeft hier de leiding, wie zet er koers? Dat kan je ook zelfs zien in vriendschappelijke relaties. Waarin dat soms de ene meer initiatief alleen gaat nemen en soms weer de andere. En dat is perfect dat dat afwisselt. Dat hoeft niet te zijn dat altijd die ene persoon is. Ook daarin is communicatie super belangrijk. Om net die verkeerde verwachtingen en verkeerde veronderstellingen niet te gaan leven en niet groter te maken en dus niet meer problemen te gaan creëren. Dus het eerste dat je eigenlijk te doen hebt, is gewoon zorgen dat je 100% zeker bent en dat je je echt lekker voelt in je eigen vel. Dat is het eerste. En dan kan je in de connectie ook gaan zijn, maar kijk, dat is hoe ik functioneer. Dat is waar ik zit in mijn proces. Dat is hetgeen wat ik nodig heb, dat is hetgeen wat ik jou kan geven, dat is hetgeen wat je niet kan en op dit moment en mag van mij verwachten. Wat dat ook maar is. Hè. En dan ga je zien dat je eigenlijk stap voor stap ook verder werkt aan die diepe connectie en aan die relatie. En dat je uiteindelijk jezelf niet meer gaat verliezen in die relatie. Dat je niet meer gaat willen weglopen van de connectie. Omdat je weet van, kijk, oké, dat het is voor allebei helder waar dat we naartoe willen, wat dat we nodig hebben, wat dat we wel en niet zijn, wie en wat dat we wel zijn. En dat zorgt ervoor dat je eigenlijk samen verder groeit. Dus dat je eigenlijk samen in de connectie. En dat is hetgeen waar ik ook heel vaak over spreek, van die individualiteit in eenheid. Zeker met je tweelingvlam. Jullie blijven twee individuele personen met een eigen persoonlijkheid. Ook al hebben jullie eigenlijk in essentie dezelfde energie. En als je zou wisselen van lichaam en leven, dan zou het eigenlijk hetzelfde zijn. Maar door de conditionering die jullie hebben aangenomen en door waar je opgegroeid bent, de opleiding die je gekregen hebt, de ervaring die je hebt, uit zeg je dat allemaal op een andere manier. Dus neem kleine stapjes. Neem die kleine stapjes en begin met waar je nu bent. Dat is bijvoorbeeld als je met dieren werkt ook, en dat is gewoon dat ik met mijn paard ook werk. Soms kan ik ideeën hebben van, oh, ik ga vandaag naar Ode gaan en ik ga dat en dat doen en dat en dat en dat. En dan gaan we dat doen en dat gaat zo en zo verlopen. En dan heb ik ondertussen geleerd dat als ik daartoe kom, dat het niet altijd zo is dat inderdaad het allemaal verloopt zoals ik het vooropgesteld had. Dus vanuit mijn ideeën en verwachtingen. Omdat zij misschien voelt dat er iets in mij eerst andere dingen mogen gebeuren. Of omdat zij misschien gewoon een off-dag heeft en totaal geen zin heeft om te werken. Ook omgekeerd, als ik daartoe kom en zij heeft zo, oh, kom aan, we gaan vandaag leuke dingen doen. En ik heb zoiets van, ach nee, Ola, alsjeblieft, laat mij gerust. Dan is dat ondertussen de relatie die we hebben gecreëerd en dat we eigenlijk hebben laten groeien, waarin dat we elkaar daarin ook respecteren. Dan gaat zij niet plots super ambetant worden of wat dan ook, omdat ik niet met haar ga werken. Gelukkig heb ik een dochter die dan op dat moment en een vriendin die op dat moment misschien wel dan aan haar behoefte kan voldoen. Maar dan weet ze dan dat ook een reden is waarom ik dat op dat moment niet in die energie van, niet in mijn mannelijke energie van actie en leren en dat dan ook gaan zitten. Dus alles gaat over balans, alles gaat over hoe dat je het doet. Kijk ja. Het is niet zo toevallig dat we nu die kaart krijgen. Zorg dat je goede gronding hebt. Zeker wanneer je jezelf herkent onder het label van een empath of hooggevoelig. Dan, ik ben eventjes afgeleid, want ik hoor kinderen en die van mij zijn niet thuis. Dus ik was even, wat is er gaande? Maar dus verbind je met de natuur. En daarom waarschijnlijk dat ik ook het verhaal vertel van Oda en mijn paard en de verbinding dat we samen hebben. Door gewoon naar buiten te zijn, gewoon door naar buiten te gaan en daar te zijn, helpt mij dat al om, 1, weer te verbinden met mijn lichaam, te verbinden met het nu. En nog steeds vanuit die hogere energieën eigenlijk mijn leven vorm te geven. En de dingen dat ik wel manifesteren, of nu een relatie is of iets anders, om dat echt ook vanuit die hogere energie te doen. En niet te gaan vervallen in van, ah, ja, als ik nu niet snel handel, de fear of missing out,
Dan ga ik dat of dat missen. Of als ik nu geen keuzes maak, dan ga ik dat of dat niet doen. Dus dan maak ik keuzes vanuit die angst. En wanneer ik die keuzes maak vanuit angst en vanuit het tekort, is het sowieso nooit de beste keuze, de goede keuze. Wanneer dat je het geduld hebt om te wachten en dingen op een natuurlijke manier te laten ontstaan, totdat je een volledig yes voelt, dan ga je zien dat je daar een volledig ander resultaat mee gaat creëren. En wat kregen we nog? Oei, draai ze maar heel te rond. Die initiatie. Een passage en crossing the threshold. Ja, en dat gaan we dat ook zien ook. Je ziet hier nu die verschillende slangen en toen me denken aan de Kundalini Awakening. En dat is wat ik voel dat heel veel mensen op dit moment doorheen gaan. Omdat ze eigenlijk naar dat andere kunnen. Eigenlijk, ze zou bijna kunnen zeggen dat dit hier, wat je daar ziet, dat eigenlijk dat het hier deze plaats is. Waarin dat je gegrond bent. Waarin dat je vanuit die hogere energie, vanuit een volledig zuiver kanaal van onvoorwaardelijk liefde, jouw leven vormgeeft. En die relaties ook vormgeeft. En dus niet meer vanuit je schaduw, en niet meer vanuit je pijn, niet meer vanuit je afhankelijkheid. Want vaak is het zo dat we gewoon ook de gewoonten en gedragingen van partners overnemen, omdat we denken dat dat dan hetgeen is waardoor dat ze ons liever gaan zien, waar dat er meer liefde gaat gaan stromen. Hoe vaak dat ik zie bij tweeling van connecties, dan in eerste instantie, vooral de vrouwelijke energie, dan veel te lang in de connectie blijft, in plaats van gewoon grenzen aan te geven en te zeggen van, kijk, nee, dat is hetgeen wat ik nu kan geven, daar deal ik niet, langer niet mee met jou. Of dat aanvaard ik niet, dat is hetgeen dat ik verwacht, dat is hetgeen dat ik nodig heb. Jij kan mij dat nu niet geven, dus ik ga hier de grens trekken en ik kies voor mezelf. En dat is het punt waarop dat we dan echt in die onvoorwaardelijke liefde stappen. Kijk, maar er staat ook hier de crumbling. What are you clinging on to? En dat is exact wat er gaande is. Kijk, wanneer dat je de valkuil hebt om jezelf te gaan verliezen in relaties, kijk dan wat je eigenlijk op een onbewuste manier nog gaat gaan vast, jou vast gaan aan vastklampen. Wat maakt dat je bang bent om die persoon te verliezen? Wat maakt dat je bang bent? Nee, überhaupt gewoon welke angsten zit eronder? Welke ideeën, welke overtuigingen zit eronder? En op welke manier kan je dat gaan veranderen zodanig dat je van angst eigenlijk kan gaan transformeren naar onvoorwaardelijke liefde? En daar ga ik misschien een aparte video over maken, maar dat is wel belangrijk voor iedereen. Wat hebben we nog van advies dat we mogen geven aan mensen die zich heel snel verliezen of bang zijn op zichzelf nog te verliezen in relaties en daardoor zich afsluiten? Ik heb het heel lang zelf ook gedaan, vanuit de vervormde vrouwelijke energie, dus vanuit mijn pijn en wonden, constant in mijn mannelijke energie gaan zitten en altijd maar het stuk van oké, ik ga het wel zelf doen, ik ga het wel zelf oplossen, ik ga het wel alleen doen. Maar dat is puur vanuit die een vervormde vrouwelijke energie dat we eigenlijk te veel dan in die mannelijke energie gaan zitten. Dan krijgen we nog Orion activatie. En ik denk dat zelfs in de zomer dat er ook weer Orion dichter komt met allerlei activaties. Dus als je daar interesse in hebt, kun je dat ook gewoon googlen. Maar het gaat dus over een hernieuwing. Een hergeboorte door je meer te verbinden met het licht. En dus geen dat we hier ook gezien hebben. Als je het nu lastig vindt, als je emotioneel wordt, weet dan dat je hier staat. Net voor die doorgang, net voor die poort. En het enige dat je moet doen, is gewoon voor jezelf kiezen. Voor je onvoorwaardelijke liefde. Daarvoor kan je werken met bijvoorbeeld de violette kleuren. Maar eigenlijk ook alle aardekleuren zijn op dit moment belangrijk. Want je moet je gronding hernieuwen, vernieuwen, heraanpassen en weer krachtiger maken. Want hoe hoger je groeit in energie, hoe sterker en hoe dieper je gronding moet zijn. Het een kan niet zonder het ander. Dat heeft ook weer te maken met die dualiteit. Hier opnieuw weer een hartopening die nog verder gaat gaan openen. En dus weet dat die eenheid die je in jezelf hebt, dat je die niet kan gaan verliezen. Maar het is dus aan jou om dus elke keer heel bewust te zijn van waar sta ik, waarom doe ik bepaalde dingen, waarom doe ik bepaalde dingen niet. Zodanig dat je heel bewust in die relatie bent. En dus dat je weet wat dat betekent om jezelf te zijn, om je eigen unieke energie in de wereld te zetten. En van daaruit kan je dus die individualiteit in eenheid, dus in eenheid komen met een andere ziel. Zonder volledig te mergen ermee. Ook al is datgene dat we denken dat er gebeurt, eigenlijk is dat niet. Eigenlijk creëren we gewoon twee dergelijke driehoeken. Dus eigenlijk is dat je mannelijke en je eigen vrouwelijke energie
gemengd samen, wat dat die eenheid in jezelf brengt. En dan wanneer dat dit gespiegeld wordt door een andere ziel, dan krijg je eigenlijk er twee. En dat is ook hetgeen waarom we de Stargate krijgen. Omdat het een Stargate en een Earthgate, en dan komen die samen. Nu, ik ga daar nu niet op dieper op ingaan. Maar ik voelde ja, dat dat voor één of iemand, misschien één iemand, maar belangrijk was om te weten. En dan heb je ook nog de Venusian Galactic Council met Star Being Guides, Answer the Call and Time to Shine. Venusian heeft ook te maken met de blauwe roos en dus de onvoorwaardelijke liefde. En dus tot tegenstelling tot wat heel veel mensen denken, denken ze dat de roze of de rode roos teken is van onvoorwaardelijke liefde. Eigenlijk is dat de blauwe roos. Er is trouwens op YouTube hier in de playlist van de transmissies met de universele vlammen een gratis transmissie beschikbaar waarin je de blauwe roos kan ankeren in jouw hoger hartchakras. Maar zoals dat we hier ook zien, hebben we de extra openingen. Dus als je aangetrokken wordt tot deze video, dan zou ik zeker aanraden om ook naar die video te luisteren. Ik ga misschien het linkje ernaar plaatsen in de video of ergens hieronder. Ergens in het de kader. Ik zal wel zien wat dat het beste is. Maar dus het is belangrijk om te luisteren naar de boodschappen die je krijgt van jouw team. Laat je leiden. Ook jouw proces, jouw ascensie wordt ook geleid door, door jouw team. En daarom is het ook belangrijk en is het ook niet nodig dat we alles gaan weten hoe dat alles verloopt. Dat we alles op logische manier gaan begrijpen. Want het is niet nodig. Het wordt gewoon gestuurd en geleid. Wij moeten gewoon die signalen en stap voor stap gaan volgen. En wat zien we hier? De I Am Presence. Dat is wie je bent. Dat is jouw essentie. Dat is aartsengel Michael voor de mensen die met aartsengelen werken. En dus de paars-rode vlam, ging ik zeggen. Oké, ja. Dat zit er geen paars-rood uit, maar het is blijkbaar wel paars-rood die nu belangrijk is om te gaan integreren en verder mee samen te werken, om je hogere delen, je hogere essenties, dus en die hogere hartchakra-opening, verder in goede banen te leiden. En dus ook te openen. Want dus door het feit dat je bang bent om jezelf te gaan verliezen, heb je jezelf eigenlijk je hart wat gesloten, of heel miniem, maar geopend. En nu is het eigenlijk tijd om gewoon full gas vooruit te gaan, recht doorheen die opening in de nieuwe versie van jezelf. En gewoon all the way te gaan. En dat bedoel ik niet op seksueel vlak en zo, hè, maar echt all the way in het openen zijn van je hart. En gewoon alleen maar het beste te verwachten. En te verwachten dat die diepe liefde dat je voelt dat moeilijk is, dat je die kan ervaren en dat die kan in het fysieke omarmen. Voilà, ik ga het hierbij laten. Ik ga ondertussen een andere video maken van angst naar onvoorwaardelijke liefde. Dus dat gaat een video zijn die na deze hier online komt. Mochten er nog scenario's zijn waar je tegenaan loopt en je wilt er graag meer reading over, zet het gerust in de comments en dan maak ik in de komende week of dagen liever daar ook een video over. Voilà, alvast een fijn weekend, of een fijn weekend, wat zei ik? Een fijne week. En tot in de volgende. Dag!